November vliegen hier waren de nachtvluchten verbinden omdat het te gevaarlijk was om nachts te landen op het dak van het ziekenhuis. Besluit zorgen voor een soort ophef bij het ziekenhuis in Grains en bij de ANWB. De traumahelikopter wordt inzetten voor calamiteiten in heel Noord-Nederland. Staatssecretaris Atsma had naar aanleiding van de kritiek zaakkundigen zien naar het vraagstuk en het besluit nou waarom draait. Nou, omdat uit een onderzoek blijkt dat het veilig en verantwoord wezen kan. Er is geen risico voor de mensen die in een helikopter zitten en ook niet voor de mensen die er om het ziekenhuis heen en wijden. Ja, en dan denk ik dat de conclusie is van Benno Baksteen. Ja, dan mag ik voor trop pakken, omdat het vliegen met een helikopter echt van levensbelang is. Ik joert dat ik hier van de middag aankwam, weer de helikopter nog uitvliegen naar een ongemak in mijn naam. Ja, dan jij dat er in een kwartier de helikopter er is. En als je dat dan vergelijk met de tijd die je kwijt bent als je de dik rijdt met een auto, met een ambulance. Ja, dan telt elke minuut. En een minuut kan ik van groot belang zijn voor het leven. Het UMCG is blij met het advies en zei van 1 april al de nachtvluchten met de douane. Wel wordt er zocht naar een zuidelijker en centrale standplek voor de helikopters. Om zo meer inwoners van Noord-Nederland vlugger van traumazwaar patiënten te kennen.